Je slacht het hert van het Friese volk. Van de 160ste keer. Welkom, alle jaren. Leven de koning en leven ik op het eind van de dag de nieuwe koning. De eerste klap van de dag komt van de hand van oud-PC-koning Johan van der Meulen. De Germaan Reinze Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma slacht hij hem eenvoudig naar de tweede omloop. Vier van meneer, zoals gelijk, het zo'n toerwerde van Peter van Zuiden om dit niet zo'n keer te komen. De bal is best op, diep achterin, maar hij wordt pakt door Hielke Bruinsma. En dan moet je zelfs verwachten, dit toer naar de tweede list. En neem maar van mij om dat we haar aarzen op het einde van de dag nog wat zien komen. Ja, 4-0. Dus dat is een droomscenario om te beginnen natuurlijk. Dus ja, we hebben goed keert. We hebben vanaf het moment in de wedstrijd zitten. En ja, eigenlijk geen steekjes vallen litten. Het oren sterke patoer in de bovenste helft van het schema is dat van Menno van Swieten, Volkert van der Weij en Hans Wassenaar. Van Van der Weij wordt het zijn laatste PC. In de eerste omloop wordt vrij eenvoudig woen. Menno van Swieten. Takkie, ja, de kans om het aan te maken. En nou, de zitbal. Ja, daar is hij. De zitbal, de vrije zitbal van Menno van Swieten. Samen maakt hij het naar twee kansen. Nou, toch bij de derde kans uiteindelijk. Op het doel van Menno van Swieten. En de afschienemende Volkert van der Weij. En Hans Wassenaar en terug naar de tweede omloop. Zo leuk, maar keer de debutante patoeke van Enno Kingma, Dylan Drent en Rick Boerstra. Maar zij, Marjano Hoes. Dat was natuurlijk een afschien met mijn glans. Uiteraard. Ik heb mijn oranje gewonnen, maar dat is misschien wel schoon. Ik denk dat de oranje poetsie voor de eerste prijs oranje, dus die mat voor mij was. Dus van de ja, flauwekul natuurlijk, maar ja, wij gaan ervoor, Joost, absoluut. Succes. Dankjewel. Hè. Maar de partij van de eerste omlopers die tussen Bouke Triemstra, Allian Anema en Hendrik Koortstra zijn het favoriete patoer van Gertan van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iziger. Maar een echte partij wordt het net, want Van der Bos en die rennen voeten dadelijk bij de Chester en Waai. En dat is op Zoistwa en Fjouromien. Daniel Iziger die de klap jouwt. En daarmee komt de stand op Fjouromien van het patoer van Gerdana van der Bos, Teke Triemstra en Daniel Iziger. Sjen, Bouke Triemstra, Allian Anema en Hendrik Koortstra. Een dikke keert. En Zoistjouwer voor het patoer van Bouke Triemstra. En dan is het Allian Anema die de piet is. Oh, dan mist Daniel Iziger, want die hier nog wel kennen op een boppen. De zak komt het bedoel van Bouke Triemstra, die dags op een spul. 5 om het waar. Daniel Iziger, mooie doopslag. Brengt die bal achterin. Hendrik Koortstra is nood te let, maar de slag. En dan kent Daniel Iziger zelf, en jij dat niet in het perk? Ja, ja, dat kent er. Nemen ze de leerling weer in dit eerst. Fjouwer 2. 5 om het waar, Fjouwer 2, Daniel Iziger. Bal achterin, Hendrik Koortstra. Is hij bij te let? Hij is te let, maar slaan. Dan gaat die bal weer. En daarmee komt op het toer van Bouke Triemstra op de derde steen. 4 om het waar en 6 om waar. Alle drieën vallen voor het toer van Gert Anne van der Bos. Bouke Triemstra zocht nou dat Daniel Iziger voorin staat. En tegen Triemstra zijn broer achterin. Hij jouwt hem zijn broer en dan mist het perk. Ja, hij mist het perk. En daarmee is het gebeurd voor het toer van Bouke Triemstra. Allian Anema en Hendrik Koolstra. Zoeken wij weer om op de tweede list. Het bedoel van Gert Anne van der Bos tegen de eerste Daniel Iziger. Ze winnen mooi. 5 op het waar en 6 het waar. Ja, wij hier even op beginnen per foutjes. Ik weer wat ontzieken met opslagen. Gert Anne die hier gewoon knijter het voor. En dan het Allian het reeg mooi. Maar ja, we hebben mooie keert vind ik zelf. En ja, dit gaat erom toch?
Op de onderste helft van het schema treffen twee outsiders elkaar. Jan-Dirk de Groot, Martin Veenstra en Pierre Piersma nemen het op zijn Tjisse Steenstra, Jacob Wassenaar en Cornelis Terpstra. Die laatsten loeken de partij naar haar ta. 4 voor het rijden, Sijs Glik, Martin Veenstra bij de bal. Achterin, goed tikking, Cornelis. Oh, kijk, Wolf, kijk, hij krijgt voorbij. Hij kan de krek net te bankeren, Jan-Dirk de Groot. Daarbij komt er een einde om deze partij. En van verwachting, dit wordt misschien wel een grote kreker. Het kwam een beetje in de buurt, maar ze hebben toch redelijk eenvoudig gehouden de partij van Tjisse Steenstra. Ze kent toch maar 4 voor het rijden en Sijs Glik. En het partij van Jan-Dirk de Groot, Tisseman, Martin Veenstra en Pierre Piersma in de hoes. Wat doe je er aan de hand mee? Nou ja, dan moet je maar eens de volle fouten. Nou ja, dan help je die man in het zadel, want die ben hartstikke degelijk. En ja, je ziet wel, het begint te kiezen, dan is er niks aan de hand. Maar ja, dan 4-2 achter, dan is er altijd 4 achter. En, nou ja, zijn laatste bal, die moet ik gewoon keren. Maar ja, daar verlies je de partij net. Dan de tweede omloop. Het scotchen maar de holle bij Martijn Olijnsma zegt alles. Hij wordt de Germa Hendrik Tolsma en Tjibbe Hansma van het veld vragen door Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. Johan van der Meulen op die staf van Skinner 4 Wisten en 6-2. Bal achterin bij Tjibbe Hansma. Die bal gaat kweer. Ja, die bal gaat kweer. En er is een einde deze partij. Die je misschien iets meer spanning verwacht, is het echt een appeltje en een eitje van het toer van Johan van der Meulen, Reense Pieter Hiemstra en Hielke Bruinsma. Als ze winnen mij 4 voor min en 6-2 van de partij van Hendrik Tolsma. De winnaar van de PC van Vrienden hier in Ureza. En ik, Tjibbe Hansma en Martijn Olijnsma in hoes. Nou ja, ik denk dat je naar het verloop van de partij kijkt, dat je zeker tevreden wezen kunnen. Dat je 1 eerst tegen en 2 partijen betekent dat je zelf goed scherp binnen. En ik denk dat de partij dat ook wel uitwiest. Weinig fouten, scherp op elkaar. Ze scoren weinig in het perk. Nou ja, dan is het een mooi speltje zo. Volkert van der Wij hoopt het ek op een plak in de hele finale. Maar hij krijgt keertsles maar zijn tour van Jelt, Pieter Dijkstra, Herman Sprik en Sjoerd de Jong. Die binnen maar skinnen 4 weer te sterk van der Wij en zijn maten. En dus komen de emoties los bij de man die de alskier neemt. Hij woont de PC 2 keer in 2003 en 2009. En zag alskier nemen hier net van regen. Nee, maar goed. Ik heb natuurlijk een hele mooie succes man. Op dit veld. Sorry, je hebt erbij. Ja, nou ja, klaar. Ik heb net in de hal om deze manier eruit te gaan, maar ja, goed, zij zijn degelijk en wij maken gewoon festivalle fouten. En ja, duidelijk verhaal zou ik gewoon terecht doen. Dat is terecht voor hem. Dan de partij tussen Arnold Sielstra en die in het favoriete partour van Gert-Anne van der Bos. Lijst neemt de partour neemt al vlug een vastsprong. Wel een hele lange tarie. Ik was meestal net een boervaart tegen. Langer dat wordt het. Statistisch is de kans dat ik Rutter dat een punt verlengd heeft. De Siltjen, Gert-Anne van der Bos. Bal. Oh, dat is wel een fantastische zinbal. Ja. Statistieken binnen om verbrensen te worden, wat dat ook wint. Fantastische sweeper ziet er in die bal. Ja, zij is Jon Nauta de man van deze wedstrijd. Van deze partij. Komt op Skinner draaien eerst. Van der Bos en die worden wat slordig. Sielstra en zijn maten pakken draaien botjes. En we pakken het op bij 4 van Matraaien en Fjouw Gliek. Sjenbad tegen Triemstra en Daniel Iserer. Dwangkenne. Op deze opslagbal die achterin komt Daniel. Ja, dat zag het heel hut en dan kende er net goed onder komen. Ja, dan komt ik een beetje de frustratie bij Daniel. Dat er met record. Nee, maar dit was zoiets jouw worden dus. Thomas van Suten niet de opslag verzwarkend. Achterin bij Daniel Iserer. En maar je wijst het denk ervan. Dan is Daniel Iserer vol. Te plak. Bal hier te mooi voor hem. Ging het er werk zoals jullie op de Telegraaf. En dan Sielstra, maar de opslag. Simpe Tour op de deer. 4 van het rijden, Sijs Glik. Bal achterin bij Daniel Iserer. Bal gaat richting de bot. Ja, prima. Zag Rini een paar keer, maar net heel mooi beslissend. Is hij dat nou absoluut 2 keer achter een koorbol. En dat die goede zaken van Simpe Tour. Kunnen ze de reis nemen en wint Simpe Tour bij 4 van het rijden. De laatste hele finalist komt er nu de partij tussen Pieter Bakker en zijn maten, Tjisse Steenstra, Jacob Wassenaar en Cornelis Terpstra. Een leak op gaande partij. We zullen Tjisse Steenstra even zien maar in het perk. Waar brengt er hem nou? Jacob Klaas Huis bij Amici tussenin. Ja, dan skipt met de scheepstraat. Te volle de bal, wiel de bot zakken. Dan moet je die bal gooien.
zult Pieter Bakker muziekje maar om zien per toer nog te rennen. Jacob Wagner stapt in het perk. Mooi Cornelis Terpstra. Neem maar wat extra tijd om de druk bij Pieter Bakker wat heger te maken. Die ding verder heb je nooit. Slacht op, brengt de bal diep achterin. Ja, dat wordt hem doen. Ja, Cornelis Terpstra te 4-0 voor hem komen. Daar heeft er nu ook al vaker een handje van. Wordt voor te dadelijk zo afstraft. En dan is het jongens zoals jullie. Hij zult tussen de linie, maar dat beseft Pieter Bakker de oude roodbol. Want ik zie een laatste PC. Brengt de bal weer achterin en dan doet er in de sterfst. En dan doet er goed, want die bal is boeten. Dat is spijtig voor Pieter Bakker, Jacob Klaas Hoijtma en Petter Steenstra. Doelwinning dit door Jesse Steenstra, Jacob Boster en Cornelis Steenstra. Het zie je in de PC, machtig Bos Blommen. Maar wat hier graag de hele finale helemaal. Ja, dat is natuurlijk logisch. Ik bedoel, ik zie een keer de PC-keer staan, eigenlijk nooit in de prijs een keer. Het twee keer een ontmoedigingsprijs, maar ja, dat telt eigenlijk net. Ja, dan wil je graag eens een keer de hele finale keer zijn. Ja, we beginnen heel slecht natuurlijk. Of die man heel goed dat in mijn krek hoort. Wat gebeurt hier? Ze vroegen alles voort. Alles, ja. Maar ja, vechten blowen en gelukkig helpen ze iets op een gegeven moment. Maar joh, dan ben je wat binnen 10 minuten draaien. Ik weet dat we er nooit wel wisselen in. Maar gelukkig kwam er een keertje en ja, ze helpen ze een beetje. En het begint wat te rollen in. En nou ja, op een gegeven moment dan krijg ik nog wat puntjes. En nou, we doen wel volledig normaal op het einde. Maar ja, het valt krijg net de goede kant op. De eerste hele finale gaat tussen het trio van Johan van der Meulen en de patoer van Jelte Pieter Dijkstra. Van der Meulen en die beginnen prima. En dit is Johan van Meulen. Toch maar even jouw pak zoek is. Maar dat is toch een zinbal. Sjoerd Johan denkt die bal gaat boeten. En hij broekt er al vlokwurden die ik me net herhalen zal. Maar hij verzeer hem daar wel op, Sjoerd Johan. En dus is daar dan bij 12 boeten. Nou, toch een zinbal. Hier hè. Ik neer die boeten en plop, dan toch nog binnen. Verzeer hem daar flink op en dan juist daar binnen aan die vlokwurden. En dan mooi is het fjouwer om in. Dirk-Jan van der Woud niet. Even instructies jouw nog om zien betoer van jongens. Net de volle energie meer verspillen om dit betoer. Kwarten met, maar je kan er even bij op scherm blijven. Jan de Pieter Dijkstra brengt hem al oer het perk in. Een heel eind weer op. Dan is het 6-12 voor de betoer van Johan van der Meulen. Zitten wij anders te wachten dat er een keer goed keert voor de zil. Maar dat bad op dit tijd volslijn net. Zo is het waar. Moeilijk op je heeft de bal net al te heen. Maar het is Reense Bieder Hiemster die het zelf al net zo groot is dan ik wel onder een platte bal groepen ken. Daar mooi de 5 bordjes onder telegraaf brengt van Siebedoer. 5 om hier. Misschien mogelijk in van het betoer van Jelte Pieter Dijkstra om nog eens een keer een spul onder telegraaf te krijgen. Johan van der Meulen zal er horen denken. Komt hij maar zien bal. Brengt die bal achterin, maar ik boet in het perk. En dat betekent dat de betoer van Pieter Jelte Dijkstra waarom komt. Ta 4 om het waar. Al ben ik wel bang dat het eerste en eerste talent is. De man die twee hier vliegt nog in België keert. We hebben Rommel Frieske viel. Nou, achterin bij Sjoerd Jong. Je had het beter makkelijk. Ja, bal gaat hem boppen. Rieke Bruisma strinkelt haast nog voor de kapmaster. Dat was Sjoerd Jong goed. Die zoals deze, wat iedereen dat wel, man. Van der Meulen. Nou, dan wel. Hé, Wennet. Traaie kansen. Twee boppen en hier boeten. En dus is die hele finale al net hier. Tja, 4 van mijn traaien. Rinsje Pieter hier er dan maar weer. Lietsmar Kriegel. Hij brengt de bal weer boven het perk. Ja, jongen. Wat een prutserij in deze hele finale. Spiep me dat ik het zeg, maar het is een prutserij. Dijkstra, maar hij ziet oor in. Komt voorin bij Jelte. Of daar is van Dijkstra en die gaat onder terug. En is toch een goede zinbal van Dijkstra. Dus daar komen ze de rond van 4 om in en 4 om Fjouwer. Reese Pieter Hiemster, een mooie bal. Die het boppen geeft. Ja, hij geeft boppen. Dat heeft hij nodig. Ja, beetje belimming, jongens, kom op. Jan de Pieter Dijkstra.
voorin bij Reese Pieter Riemstra. Rekt een bol, heel heeg. Kittikkikik wel op de bob binnen. Ja, ik kan helemaal spelen weer bij. Ja, dan is een goed. Zwaar van het door. C6e van deze partij. Ze loopt regen worden van Rialde Pieter Dijkstra om een plakje in het perk te vinden. Twee keer voorin bezocht bij Reese Pieter. Doet er nog een maagd erin, ja. Dat doet er ook. Dat werkt heel goed. Want Hielke Bruisma is wat naar voren. Dan hij pleest hem en drukt hem in de kweeën. En Demoy pakt er 12 punten. Fjouwer 2. Eventjes het perk te plak zetten. Hielke Bruisma wil die bal nog wel eventjes hebben, Zuiter. En de dochter. En de dochter precies hetzelfde. Hij doet precies hetzelfde. En Hielke Bruisma rent er weer onder droog. Jongen. Ja, ja. Hij zet zich met de plak. Een mooi webbezietje. Op een rij achterin, die is de mooi. Ja, ja, daar kan Hielke Bruisma samen aan onderstappen. Nou. Dan mooi wordt het zoals jou, luid en druk bij Jelte Pieter Dijkstra. Want er mooi nou niet meer misgaan. Wat is het nou? Natuurlijk nou word ik wat stil. Jelte Pieter Dijkstra, maar de opslag. Achterin bij Hielke Bruisma, wacht in de bompen. Ja, en daar is dan toch dat gejuich. En dat enthousiasme en de blitzkip. Is ze met de frame, want ze keer naar de finale. Het publiek verwachtte dat ik een beetje van ze en ik de favoriet in het eerste blokje. Maar Johan van der Meulen tussen Hielke Bruisma en Reese Pieter Hiemstra gaan uiteindelijk naar de finale. In de orenhele finale neemt het partoer van Gertanne van der Bos een skinnetraaien vastsprong. Maar het partoer van Tjesse Steenstra vjocht het waarom. Zo komt er de concentratie op deze belangrijke stand. Draaien om het waar en zij is gelijk. Get aan van de Bos. Met de boeten, ja. Ja, en zo is hielen dol waarom in de wedstrijd. De tour van Tjesse Steenstra. Het ongelooflijk een beetje op de gezichten bij de meesten. Maar een blitzkip hier. En een grote glimlach ik bij Jacob Wassenaar. En de box, mooi Cornelis Terpstra. Want die zorgen dat ze bij Skinner Traaien achter stonden. En dan heel mooi waarom binnen de wedstrijd. Traaien is gelijk. Die komt er alweer om, maar ietsiger. Daar achterin met Cornelis Terpstra. Dat is nou weer hetzelfde. Ah, nou iets meer blitzkip en vreugde. Want zien de Petour hier dus al van het eerst in zijn wedstrijd een vastsprong aan. Maar de vastsprong wordt zelfs Skinner Fjouwer in het eerst. Een slappe bal, een hele stille bal. En de versjocht Daniel Iserum vol slooien op. Komt te let naar voren, denkt die bal komt wel verder, maar dan zie je het helemaal neerdien. En dat is een poer beste opsloeiende bal. Terpstra nou maar die bal achterin bij Daniel Iserum. Rekt een boet, ja. En als hij achteruit rot. Op het moment dat hij de bal rekt, dan weet je vaak wel dat het goed zit. En dat is in dit geval, ik sta voest omheeg. En de Seis Gelijk. Seis Gelijk. Corinne Sterpstra, hij mooi op een ei. Wat hij tegen op de zieken, dat denk ik net. Nee, hij gaat maar achterin. Daniel Iserum, nee, die komt er net. Jacob Bosner. Oh, Gert-Anne van der Bos. Dit doet er heel nuttig werk. Pak die bal nog even een mooie stuitje. En daarmee wordt het een keer tussen de boppen en de stuit in. Dit kan een breekpunt in de partij worden. Van der Bos. Komt Machine Oor in. Bal. Oh, ja, boeten. Oh, daar is dan de vastsprong. De eerste vastsprong in de eerste partoe van Tjesse Steenstra. Fjouwer om het rijden. De grote klimlaag op het gezicht van Jacob Wassenaar. Ze krijgen het dan toch van mekaar om deze man van de Bos een beetje van zijn apropos te krijgen. In het vorige is dit ik op een soort dat hij die bal zou vier boeten schepte. Ja, ja, en nou weer. Net liet Bietje ik. Fjouwer om het rij voor en Skinner Fjouwer voor. Terpstra achterin bij Daniel Iserum. En Kweeën. Nou ja, Samutte Julian. Nou, hij was. Kiesrochter neemt het door. Teken en Daniel binnen er echt net maar in is. En keert aan, dat denk ik net. Heel apart, want de bal hier maar krijgt u de wand, waar je doet gewoon de stak van de kar, maar ja, dan die kant op, door. Ja. Ik hoorde je waar je net gewaar worden. Ik dacht eerst dat er een goede richting wil hier. Maar misschien heeft ze dit even nodig. Maar het is wel een keer een worden. Nog eens een keer die opslagbal van Cornelis Terpstra. Daniel Iserum. Ah, die bal gaat er uit. Ja,
Ja, hier ben ik het wel eens mooi tegen Triumfstrijd Daniel Liesiger. Komt het achterin bij Daniel Liesiger. Rekken de bok goed, maar net heel erg goed. En Cornelis Terpstra retourneert. Trek net onder de perk. Trek net. Nee. Dus nog geen 4 van mijn treien. Nog altijd 6-2. En Gentana van der Bos die dan denkt, ja, maak dan nou naar achter de taal. Of toch weer voorin. Wat zult hij dan? Van der Bos. Voorin. En krijgt Goeten. Ja, die bal krijgt Goeten weer. Er is wat aan de gewaasje op de bal binnen dan Goeten weer. Maar die bal is toch echt Goeten? Ja. Nee, de wandel is onder bedel. Jawel, jawel, want dat weet ik. Ja. Dus 4 van mijn treien. Waar hij dan toch is. Stoin in. Arm verprutste hij het was je betoer. 4 met jouw treien keer boeten. En 4 wees gelijk 2 keer boeten. Nu is hij erin. Is Cornelis Terpstra die nou op scherp staat en gretig is en weet van de overwinning is onstaande. Nou maar we erbij zijn. Vier van het rijden, jouw 12, vaar Cornelis Terpstra zien per toer en komt maar de oorin en de opslag en die bal achterin en ik heb net voorbij de keert. Want Sissi Steenstra is alert en attent en keert voor keert. Dus in het tour van Gentana van der Bos op neer. Cornelis Terpstra, daar komt er. Op die Soysfjouwer. Brengt de bal voorin. Oh, hij zit erin. Daniel Liesiger, een lekker balstuitje. Dan kan tegen Triumfstra er net niet bij. En dan is de finalist vorige keer de premie. De rode favorieten voor deze 160e PC. Outsider Sissi Steenstra, Jacob Wassener. En Cornelis Terpstra, zij stappen in de finale. We nemen afscheid van Daniel Liesiger, Gert-Anne van der Bos en tegen Triumfstra. Ik denk, skinnetrijden voor, niks aan de hand. Nee, dat dacht mezelf ik. We kiezen op dat stuit eigenlijk vliegend. Ik heb het een keer verteld, Gert-Anne die slaat jouw zitbal de eerste. Ik denk, hij is ontketend, hij is los. En, daar gaat hij. En we staan in het perk, ik goed van die zaal te slaan. En we staan binnen zucht, zijn we 3-0. Dus geen vuiltje aan de lucht en wat er dan gebeurt, dat zou ik krijgen, dat moet ik wel weer omzien, dat weet ik niet. Helemaal geen idee? Nee, ja, dat short, een peker op zoiets ligt natuurlijk letter in de partij, maar wat er op 3-0, dat we dan het ros zetten naar 4-0, dat, ja, dat zeker, dat zijn een paar slagen die me op dit moment even ontbreken. Cornelis Terpstra, niet de opslag verswarkend. Werd een tussengriezen bal, maar hier kan Riesen Pieter Riemstra wel bij. De bal boppen. Zo is het waar, goed begin van de bedoeling van Johan van der Meulen. Bal nou achterin. Oh, Hilke Bruisman, wat schepte die bal lekker. En die bal gaat net weer. Nee, gaat net weer. En nu stralen ze het een beetje uit wat ze in de hele finale net hier. De Grimide giet, de Voelhoorde giet. En dat moet je hebben hier in de finale. Zoals het eerste bordje verkeerd. Het eerste bordje giet. Naar het bedoel van Johan van der Meulen, Reese Pieter Hiemstra en Hilke Bruisma. Wat gebeurt hier? Strieker. Een strieker. Ja. Ja, hij had het leer. Ja. Papa mag ik ook meedoen. Mooi 160 hier, maar dit kennen. Want Striek is ik al ouderwet. Ski zegt wel dat het mezelf al aan. Dus Ski is de machine die het deed. Maar het is wel grappig om te zien, als we dat toch even wat serieuzer kant gaan. Het genietje en het lijntje van San Cornelis Terpstra hier. Maar er toch wel vrij serieuze gezichten van Hoeken Bruisma en Reese Pieter Hiemstra hier, strak. Ja. Hij zit zelfs voor het eerst in de finale, Reese Pieter Hiemstra. En dat is ik net niet. Hij staat al lang bij geleerd, maar ja, dat gebeurt nog niet. Nee. Leiding punt vanzelfs. Op die Sijs Gelink in het begin van deze wedstrijd. Cornelis Terpstra. Achterin en boeten. En dus het spul al, misschien twee is in het voordeel van Johan van der Meulen. Ja, precies ja. Zo kijk ze. Rees Wasselaar in het publiek. De broer van Jacob. Gaat denk ik wel eens wat doen.
Cornelis Terpstra. Komt achterin. Hier is de mooi. Ja, mooi. En Ben Boppers, die vuurde. En zeg je het wel heel eenvoudig. Maar je puur van Johan van der Meul. Want dan komen ze op een skinnetrijen eerst passprong. Skinnetrijen eerst. En zoals gelijk, het zult tien worden van de patoer van Sierse Steenstra om nog een bordje te pakken. Johan van der Meul, ver op Cornelis Terpstra. Nee, dit is het net. Dit is het net. Hielke Driesma. Dit is het bekend om. Man die verscoren nu het herkent van die Bobo. En dan is het gat al heel groot worden. Twaspul om neer. Dan ligt het erop dat deze finale heel, heel hut geert. En dat zie je vaak. Dat je in een hele finale van een favoriet betoer winnen. Dat je in de finale het net doen kennen. Dan begint het nu op de liedje mooi betoer van Sierse Steenstra. Jacob Wassenaar en Cornelis Terpstra. Zo, jongens, naar die kop van Hugo Brusma. Ja, ja, maar de man die zullen toch weten hebben dat ze dat in de hele finale net hier. En dat het een hartstikke reeks kozen. Reeks Pieter Hiemstra. Tussenin zijn bal. Ja, best op, heel best op. Kijk, Jacob Wassenaar niet, maar bal zit kweeën. Dan mooi de Sois van de bedoeling van Johan van der Meulen. Sois waar om correct te wezen. En die twaspul voorsprong. Het dit crescendo. Nog geen skeeboor in van Cornelis Terpstra. Hij stiet rjocht van de krieten. Op die dikke keerts. Die bal zit terug op het weerde veld. Maar hebben we het van de keerts keert naar Onderwolds uit Hendrik Zwering. De skeertsjochter. Ik wil het eerst even bezien. En dan zouden ze Jacob Wassenaar moest er even bij gaan. Ik lees er even een baltje del en dan geven we even met. Ja. Hij is voorbij. Hij is voorbij. Ja, ja. Skeren vierwezen van de bedoeling van Johan van der Meulen. En dan ben ik bang dat deze finale geen finale wordt. Hey, Johan! Sierse Steenstra. Hij is wat uit de wienhoten trok een hele Terpstra. In de hele finale en de finale. Maar hij mist hier wel het perk. En dat betekent dat het Sois Vjouwer is. En dat het bedoeler van Sierse Steenstra, Jacob Wassenaar, Cornelis Terpstra, nou op de eerste. Brengt de bal voorin. Kent de keer worden? Nee, maar die bal komt er net. Die bal komt er net. Oei, op de mat bij Metten worden. Ja, Miet is ooit Hendrik Zwering. Nou, op zo'n moment. Zo de uitbarstingen direct Wolles heel groot worden kennen. Hij is voorbij. Jij is voorbij. Hij is voorbij. Dus dan net de overwinning. Zo is de leek. Het publiek bleed. Ik niet dat wat. Terpstra. Van de Meul. Hij wil zijn graag. Hij wil zijn graag. Hij shot naar Jacob Wassenaar. Die nog even wacht het. En moet misschien perk steert. Dus Van de Meul wacht het erop. En die shot dat het leer is. Van de Meul. Van de overwinning. Ah, hij heeft het heel wat verkeerd. Oh, Johan van der Meul, wat keert dat door de kopje? Ja, dat is er nog. Dat leeft nog, Jacob. En de smarge nul is in elk geval volpoetst. En ze zitten, van wat het wurg is, in elk geval nou nog in de wedstrijd. 4 voor Mien. Cornelis Terpstra, maar tussen Rienze bal. Maar het is Rienze Pieter Hiemstra die de kwade met hem maakt. Het slaat die bal bobber alles in. En daarmee is het Sois Geliek en luidt de druk van Sluin op de schouders bij Cornelis Terpstra. Het wordt nou stil op het Sjoekeland. 4 voor Mien. Sois Geliek, Cornelis Terpstra. Komt hij maar de bal. Brengt hem voor hier maar Rienze Pieter Hiemstra. Ja, die slaat een goeie keert. Krijgt oer de middellijn heen, tussen de middellijn en de stuit erin. Het kent allebei de kanten op. Een topje naar boven. Concentratie bij Johan van der Meul. Maak het hier daar. Bal. Ben voor. Ja, ben voor. Oh, Johan van der Meulen. 4 voor 12. Trein Karsten. Maar Trein Karsten of een Sjoen. Zomaar dan hoop je dat er een keert komt. Brengt de bal voor in, waarin ze Pieter. Ja, de bal boven. De wiegelbank voor. Ik filmde dat omkomen. Nou, maar het aanwijzen. Aanwijzen zijn deze Pieter Hiemstra. Skinner Joyce. En nou jou ook echt niet meer van de kosten van het bedoelen van Cornelis Terpstra.
Ze zullen mooi de muziekje nu om direct de wens te herin. Zodat ze Johan van der Meulen net meer opslag horen leren. Achter hem Hielke Bruinsma. En daar in de boven. Oh nee, hij shot heel bedenkelijk. Dan geeft die bal kwijt. Dan kan je over Johan komen. Zo is het waar. Salibi nog. Terpstra. Machine in. En de opslag. Achter hem Hielke Bruinsma. Kan er bijna terug de bom slaan. Nee, er komt een keertje. Dus dit die directe wees er al net. Sterker nog, wissel je van kant. Ja, en Asjen, wat dit tot. Bij het kopje van onder de oren, Johan van der Meulen. Dan is daar de demonstratie bij Johan van der Meulen. Die toch wel gauw de oren neemt. Al wonen Sint-Paul en de bal gaat erop in de bal. Johan van der Meulen, oh, wat zo'n derde emotie druk bij wijzen. Maar ik bij de oren twa, Racing Club Riemstra, nog nooit een prijs pakt. Maar hij pakt God de prijs. En wat voor hier? De eerste, Erik Hielke Bruinsma. Ja, fantastisch van die jongen. Een goede keertje, een talentvolle keertje. En dat komt nou eindelijk eens. Ja, ongelooflijk. Het is heel veel eerder gebeuren, maar ja, super dankjewel. Jongen! Ja, die, grandioos. Maar, Had er even nog niet zitten toen zij een spul pakten? Nee, dat is niet het moment. Rees en ik winnen een hele finale. Nee, dank je. De hele finale en de hele dag winnen we goed. Dus we hebben fantastische perken gehad. Dus, en Johan heeft de hele dag goed opgevangen. Dus, de keersten, zat wie de omloop ervoor afsluiten wien en dat viel er hartstikke goed. En we wisten ik dat we hebben geen feestje vieren, dus we kwamen hier gewoon om deze finale te winnen. Maar het gaat de hut en we hebben geen vat erop. Dus dan ging je wat ziekje en dan probeer je weer wat oors en... Het echte antwoord wist hij hem eigenlijk ook net. Nee, dat wist hij net. Dus die jongens die stien gewoon heel goed te keertsen. Ja, dit is mooi hoor. Vooral met die twee mannen die hem net woon hebben. En dan heb ik de hele dag mee op paard geweest. En nou, dan, ik heb de hele dag zo, jongens, dit is uw dag. Elke komt op bed, dit is uw dag, jongens. Hé, hey, bedankt joh. Dit is uw dag en dat waren vier maatjes. En dankjewel. En dan komen we in die finale. En dan heb ik zo, jongens, die man aan de sfeer omloop hoor. Hé, oude reus. En die hebben, en die, dankjewel. En toen ik zei op een gegeven moment, ja jongens, die man had een ontiegelijke sfeer omloop hoor. Als wij nou de kappen bij hebben en wij hoe klasse gaan in het begin, dan ben je het koopman. Nou ja, het is juist duidelijk. Het binnen je eigen maten en ik door te zeggen, het binnen eigen keningen vanuit het verliezen die het mooi bepalen waar het juiste kening van jongetje van 2013 worden is. En dat is Renze Pieter Hiemstra. Tige lokwensken naar deze trainingsprijs. Alsjeblieft. Hiemstra. Tige dank en ont een oren keer. De loting zat zeer zeker, zat hij met. Maar ja, dan moet het nog wel altijd even. En dan staat de lijst, hoe de halve finale ging, staat ook nog geweldig met. Ja, de finale start nu weer duvelscherp. Ja, dan kijk je even in naar 5-2. Maar je hebt wel 5, 6, ja, misschien wel 7 matchpoints. Ik denk, hij moet een keer vallen. Ja, en gelukkig hij viel. Is er eigenlijk, als je heel eerlijk bent, nooit doorheen zitten? Nee. Ja, ik denk, Johan die had het die twee keer won, die weet wat hij de laatste bal opslaan moet. Ik denk, dit is klaar, bij de eerste al. Maar die bliksem twee keer op 6 gelijk voor. Oh, ik denk, nou ja, toen de kaats nog een centimeter net voorbij. Ja, dan denk je wel eens van het zult dan niet zondag worden. En dat, nee, dat werd ik gelukkig niet. Nee, uiteindelijk zit je hier met de kroons om en helemaal met de bal. Ja. Ja, dat wordt een groot feest natuurlijk in Sint-Jabik. Ja, daar hoeft niet over in te zitten. Daar zit ik net erin. We weten Sint-Jabuurs wel hoeveel feest vieren moeten, dus dat komt zeer zeker goed.